luisteren. Dus ja, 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 ja. Ja, dankjewel. Hele goede middag. Laat ik daar ook even mee beginnen. Ontzettend leuk om hier aanwezig te zijn bij zoveel ondernemers. Ik vind het ook echt fantastisch om nog even te memoreren dat alle gemeenten in Overijssel meedoen aan deze Dag van de Ondernemer. Aan hun bieden. We willen ervoor zorgen dat de werkgelegenheid hier behouden blijft en uitgebreid wordt. En daar zetten we op in. We hebben ook een ondernemerspeiling vorig jaar uitgevoerd om te kijken van waar staan wij nu als gemeente. En we staan er goed voor, maar het kan natuurlijk altijd beter. En daarom zitten we hier vandaag ook om het ondernemerspakket te lanceren. Het ondernemersloket hebben we in het leven geroepen om de dienstverlening aan onze ondernemers beter te maken dan het nu is. Was die al niet goed? Nee, het gaat goed. U was me al bijna voor. Het gaat goed, maar het kan altijd beter. Wat we proberen te doen met het ondernemersloket zijn alle vragen die ondernemers hebben via één toegang, via één telefoonnummer, via één website te bundelen. En dan krijgt een ondernemer snel antwoord vanuit één aanspreekpunt. Zodat er niet een situatie ontstaat dat een ondernemer van het kastje naar de muur wordt gestuurd. Met welke vragen kunnen ondernemers naar dat ondernemersloket? Dat kan om van alles gaan. Ondernemingen die verlegen zitten om personeel. Ondernemingen die willen uitbouwen en een omgevingsvergunning nodig hebben. Ondernemingen die bezig zijn om een subsidie binnen te halen. Er zijn van tal van vragen waar de gemeente soms ondersteunend in is of zelfs bepalend. En met dat soort vragen kun je via het ondernemersloket die vragen stellen aan de gemeente en krijg je snel en eenduidig antwoord. In hoeverre is het ondernemersloket nieuw voor de gemeente Almelo? Nou ja, het concept ondernemersloket bestaat. Enschede, weten we, heeft het ook al. Maar Almelo had het nog niet. En we hebben gezien dat als wij stappen willen maken in de dienstverlening naar onze ondernemers toe, als we daar verbeteringen in aan willen brengen, dan zullen we in die dienstverlening sneller moeten acteren, dedicated, dus via een ondernemersloket en via één aanspreekpunt. En dat is wat we gaan doen. Vanaf welke datum is het operationeel? Het ondernemersloket is vanaf vandaag operationeel via één telefoonnummer te bereiken. Ik ga me nu niet wagen aan het exact uitspreken van dat telefoonnummer, maar dat kunnen jullie misschien nog wel even ondertitelen. Is er ook een website? Ja, www.almelo.nl/ondernemersloket. Dank u wel. Graag gedaan. Nou, ik ben hier geboren en getogen. Ik ben naar het Erasmus Lyceum geweest. Ook kunst gestudeerd in Amsterdam. En van daaruit een theatergroepje opgericht al eind jaren 80. En dat heeft zich ontwikkeld. En eigenlijk ben ik, dat heet theaternomade. Hè, dat reist rond met een bus met allemaal schilderingen erin. En ja, dat is natuurlijk een fantastisch romantisch leven in die zin. Dat je in al die theatertjes, maar ook op locatie, we spelen veel locatietheater, speelt. En ja, ik speel dan met name historisch politieke stukken. Allerlei klassiekers. Maar ook veel over de vaderlandse geschiedenis. Wim Kuiper was mijn geschiedenisleraar. Is er nog steeds. Dat wil zeggen, niet als leraar meer, maar 85. Hij woont nog aan de Tijhofslaan in Almelo. Ja. En hij komt ook geregeld bij stukken. Ik zat bij Tom Egbers in de klas destijds. Dat was een roemruchte klas, ja, geloof ik, hè? Ja, hij kon toen al voetballen en ja, hij is daar in die wereld gebleven. Ja. Ja, hij deed ook in een band, hè? Herakles. Ja. Maar ja, het Erasmus Lyceum. Ik zat daarvoor op de kanaalschool. En wij woonden in het Noorderkwartier. Mm-hmm. En ik had toen al wel interesse voor geschiedenis. Ik denk dat dat toch wel belangrijk is. Politiek. En ja, ik heb mijn jeugd hier doorgebracht. Wij bevelen dat in geen enkele munt de naam of titel of het wapen van de koning van Spanje geslagen zal worden. Alleen de muntslag en de vorm die door ons vastgesteld zullen worden voor een nieuwe gouden en zilveren penning mogen worden toegepast. Voorts bevelen wij alle bestuurders in dit land zich te beschouwen als ontslagen van de eed die zij de Spaanse koning hebben gezworen. Aan alle bewindvoerders verzoeken wij dringend deze ordonnantie in hun gehele rechtsgebied af te kondigen, zodat niemand kan voorwenden niet op de hoogte te zijn. Dit alles hebben wij gedaan in het belang van ons land.
En mijn vader, zoals u weet, mijn hele familie is hier, heeft hier gewoond. En mijn vader woont tot op de dag van vandaag hier. En die heeft zich nogal sterk geweerd, met name in de laatste jaren, in het Koude Oorlogsdebat of nieuwe Koude Oorlogsdebat. En zoals u begrepen heeft, overigens heb ik dat ook. Ik ben ook een aantal keren in Rusland geweest en zo. Maar hij heeft zelfs een medaille gekregen, een Russische medaille gekregen. Ja, als vriend vanuit de vriendschaps. Straf zijn heulen met de ketters. Weg met deze verrader. Mijn vader, God hebben zijn ziel, heeft dit heerschap volstrekt verkeerd ingeschat. De baan voor Oranje! Claudia Beume, de woningstichting Sint-Josef, die bestaat 100 jaar. Wat betekent dat voor u en voor de stichting? Nou, dat is niet zomaar iets, hè? 100 jaar volkshuisvesting hier in Almelo. Het is natuurlijk een geweldig mooie jubileum. Wonen, dat doet ertoe. Dus het is zeker van betekenis, niet alleen voor mij en niet alleen voor ons als stichting, maar zeker ook voor onze huurders. En hoe willen jullie daar uiting aan geven? Nou, dat doen we op hele verschillende manieren. We hebben vorig jaar bij de huurders opgehaald wat zij leuk zouden vinden. En dat was onder andere een presentje voor de huurders. En daar geven we nu ook gehoor aan vandaag. En ja, wat houdt dat presentje in en hoe gaan jullie dat doen? Nou, dat presentje is ontzettend leuk. Het is een reep van Tony Chocoloni in een heel leuk doosje. En er zit een felicitatiekaart bij. En daar zit ook een cadeaupas bij, een VVV-bon van 10 euro. En daarnaast maken 10 huurders kans op een gouden wikkel. En die gouden wikkel is 100 euro waard. Ja, en hoe komen al die cadeautjes bij de mensen? Nou, dat is extra leuk. En dat heb ik niet zelf bedacht, dat hebben de collega's bedacht. Al mijn collega's gaan op pad. Huis aan huis aanbellen bij al onze huurders. Hun feliciteren met het 100-jarig jubileum. En tevens het cadeautje overhandigen. En zijn er al wat presentjes overhandigd? Ja, wij zijn vorige week gestart met het bezorgen van alle presentjes. En dat doen we in verschillende wijken, 2 en 2 of met z'n vieren. En ontzettend leuke reacties hebben we tot nu toe gehad. En hoe lang gaan jullie er nog mee door? Met de volkshuisvesting heel erg lang. Maar als het gaat om de bezorging van de presentjes, hopen wij natuurlijk dat het bezorgd is voor de felicitatiedatum, voor het jubileumdatum. Dat is 24 november. Juist, want die 24 november, dat is de echte datum waarop jullie 100 jaar bestaan. En gaan jullie daar nog een speciaal feest aan verbinden? Ja, we gaan dat natuurlijk niet helemaal alleen maar beperken tot onze huurders. We hebben namelijk ook hele belangrijke stakeholders die een bijdrage leveren aan 100 jaar bestaan van Sint-Josef. Dus er komt een stakeholdersbijeenkomst. Daar hebben we allerlei relaties en partners uitgenodigd. Dat is op donderdagmiddag 21 november. We hebben nog een bijeenkomst met onze vrijwilligers, dat vind ik heel erg belangrijk. En we hebben ook nog een bijeenkomst met onze medewerkers, want die staan toch iedere keer weer klaar om alles te realiseren voor onze huurders. En dat doen we op zaterdagavond 23 november.